Hey, wat leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Goed Beter Bier. Het is natuurlijk weer vrijdag, 7:30, tijd voor een nieuwe aflevering. Deze week zwaar geschud, want ik heb een hele bijzondere bierstijl en dat is whisky infused bieren. Ja, je hoort het goed, whisky infused bieren. Ik heb er 3 uitgekozen. We gaan ze tegenover elkaar zetten. Wie komt daar nou uit als winnaar? Ja, de whisky infused bieren, daar gaan we. Je hebt ze net zien voorbij komen. We gaan beginnen met de lichtste. De lichtste is 10,2%. Dat is die van Brouwerij van Wilderen. En dat is de Wild Weasel Whisky Infused van Cuvée Clarisse van Brouwerij Wilderen. Nou ja, dit is op zich een hartstikke leuk flesje. We gaan hem even op de camera er kort bij halen. Ziet er mooi uit. Ziet er luxe uit. Nou, ik ga hem openmaken. Wordt in de buurt van Sint-Truiden wordt het gebrouwen. En tijdens dat brouwproces wordt er dus echt daadwerkelijk een shot whisky toegevoegd. En die Wild Weasel, dat is dus ook het whiskymerk wat erbij wordt gedaan. Nou, je ruikt het eigenlijk direct al als hij open gaat. Ruik je dus die lekkere whiskygeur. Het ruikt heerlijk. Ik zie wel dat de schuimkraag, we pakken hem even op de camera bij. Kijk, mooie robijnrode kleur lijkt het wel. Bruinig, robijnrood. Merk wel, die schuimkraag die zakt direct weg. Hè? Dat zie je wel heel vaak bij die whisky infused bieren. We gaan het nog een keer ruiken. Ja, hele zoete. Ja, een beetje zoetig. Eigenlijk wel iets van karamel. Het is natuurlijk wel een donker bier. Dan heb je kans dat die mouten dus gekarameliseerd zijn. Nou, heel aangenaam qua geur. Proost! Ja, je proeft. Kijk, je hebt echt wel het idee alsof je een soort quadruppel bent aan het drinken. Een beetje die complexe smaak. Je proeft iets van gedroogd fruit. Karamel proef ik. Deze zit ook wel een behoorlijke zoete nadronk aan. En dan komt opeens die whisky smaak zo naar boven. Ja, dat is wel is heel bijzonder. Absoluut, absoluut. Deze van Cuvée Clarisse. De whisky infused met Wild Weasel. Nou, dat was de eerste. Dat is alvast een prima slokje. Gaan we door en ik ga je vast verklappen. Nou ja, dat heb je natuurlijk net gezien. We hebben er 2 van Brouwerij Het Anker. En Brouwerij Het Anker ligt in Mechelen. Die maken Gouden Carolus bieren. En we beginnen met de Gouden Carolus Whisky Infused Blond. Waarom deze als eerste? Nou ja, we gaan van alcoholpercentage altijd van lager naar hoger. Ik zeg niet laag, nee, we gaan van lager naar hoog. 10,7% zit wel op. Daar gaan we hoor. We ploppen hem open. Ja, en ook hier bij die blond is natuurlijk een shot whisky tijdens het brouwproces toegevoegd. Dit is dus geen donker bier. Ja nee, het heet whisky infused blond. Het is eigenlijk een sterk blond bier, maar dan dus ook met die toevoeging van de whisky. Gouden Carolus maakt ook een eigen whisky, die wordt hier ook voor gebruikt. We gaan hem inschenken. Hij is niet zo lang op de markt. Vorig jaar is hij op de markt gekomen. Als onderdeel van de, hoe heet die ook weer, de Indulgence serie. Altijd een aanrader om even te proberen. Meestal zo rond november. Soms zelfs daarvoor liggen ze in de winkel.
En afgelopen jaar kwam er deze Whisky Infused Blond bij. Kijk, heel laag in koolzuur. Bijna niks. Ik merk wel dat de schuimkraagje wat beter blijft staan dan bij die Cuvée Clarisse. Dan voor de geur. Hij ruikt totaal anders. Dat zoetige, dat ruik je hier niet. Ik moet ook zeggen, ja, die whiskygeur wel. Ja, ook aangenaam. Anders, maar ook aangenaam. Cheerios. Oh ja, ook heel erg lekker. Ja, dit is gewoon een hele gewaagde combi hoor, want het kan zomaar misgaan. Nou goed, ze proeven natuurlijk ook ontzettend veel. Maar het is een gewaagde combi. Want dat een whisky goed gaat met een donker bier of met een quadruple, een dubbel, daar ben ik niet zo bang voor. Maar een blond bier, een sterk blond bier, is vaak wat strakker, toch wel wat bitterder. Ja, en dan die whisky daarbij, ja, dat is een gewaagde stap. Maar hij heeft echt goed uitgepakt. Dus complimenten daarvoor, Gouden Carolus. Brouwerij Anke. Maar goed, ze hadden natuurlijk al één assortiment. En dat was deze Gouden Carolus Whisky Infused. De OG, zoals ze dat dan noemen. Die is op de markt, als ik het goed heb, sinds 2015. Kwam ook uit als onderdeel van de Indulgence serie. En ik weet nog heel goed, 2015, volgens mij was het zelfs op mijn vrijgezelfeest, heb ik hem voor de eerste keer geproefd. En wij waren direct verkocht. En we hadden direct zoiets toen van, we moeten snel een paar van die flesjes gaan scoren. Dat waren van die 75 centiliter flesjes, die moesten we gaan scoren. Want ja, deze, die blijft niet voor altijd in het assortiment zitten. Zo gezegd, zo gedaan. Een paar van die flesjes nog gescoord, die grote fles redelijk snel opgedronken. Nou, nee, de eerste hebben we snel opgedronken. Die laatste heb ik gedronken in 2020. Waarom weet ik dit allemaal? Maar anyhow, we zitten inmiddels op 11,7%, dus ook de zwaarste van vandaag. En dat is dus eigenlijk de originele. Met een hele luxe fles, iets minder goud, iets meer zwart erop. Dat is natuurlijk, zo naast elkaar ziet het er natuurlijk heel mooi uit, hè? Had ik hem al laten zien. Ziet er heel mooi uit zo naast elkaar, hè? Dan gaan we ze even naast elkaar houden. Dat is natuurlijk wel interessant. Nou ja, goed, dat sterk blond, dat die van kleur anders is, ja, dat ga ik niemand hoeven uit te leggen. Maar als ze zo op de camera naast elkaar staan, even kijken of ze een beetje goed zo, ja, kijk, die blonde die is natuurlijk anders, logisch. Maar zie je dat die linkse, ja, voor jullie de rechtse, in ieder geval de twee buitenste, dat die best wel veel van elkaar weg hebben. Schuimkraag zakt gewoon weg. Dat zie je dus heel snel bij dit soort bieren. Maar als we zo het licht er tegenaan houden, zie ik toch wel dat de Gouden Carolus een stukje donkerder nog is dan die van Cuvée Clarisse. Nou, we gaan nog eens even ruiken. Ja, wow, hier komt de whiskygeur nog iets sterker naar boven dan die bij Cuvée Clarisse. Ja, ik ben heel benieuwd. Cheers. Ja, dit is zo complex bier. Complex, wat bedoel ik daarmee? Hij begint eigenlijk heel zacht. Hè? Ik vind het in eerste instantie een heel zacht bier. En daarna komt die warmte van die whisky naar boven. En ja, ik vind het zo zalig. Hij drinkt ook gevaarlijk lekker weg. Dat is heel raar, want het is een bier van bijna 12%. Hè? Hij drinkt zo gevaarlijk makkelijk weg. Dat is wel gevaarlijk, ja. Maar dit zijn oprecht 3 toppers wat mij betreft. Ja, daarmee hebben we voor nu even goed geproefd. Ik ga eens even broeden op wat nou uiteindelijk de winnaar gaat zijn van deze battle. Want daar gaat het natuurlijk om. Hey, ik zie jou zo. Yes, ja, welkom bij deze prijsuitreiking.
Ik vond het best wel lastig. Deze keer absoluut wel. En ik denk ook eerlijk gezegd, het zou ook zomaar kunnen. Het is nu hoogzomer. Hè? Dit is niet echt een tijd eigenlijk normaal om dit bier te drinken. Misschien dat ik als ik hem bij de kerst nog een keer opnieuw doe, deze battle, dan een hele andere uitslag komt. Maar voor nu heb ik mijn keuze gemaakt. Op plek nummer 3 komt de Cuvée Clarisse van brouwerij Wilderen. De Wild Weasel Whisky Infused. Die zetten we op plek 3. Hartstikke lekker bier. Ik vind bij die andere is het zoet wat minder aanwezig. En daardoor ga ik voor de andere die wat hoger plaatsen. Op plek nummer 2 is voor mij de Gouden Carolus Whisky Infused Blond. Echt een super gewaagde combi. Super lekker. Eigenlijk heel weinig mis mee. Maar ja, weet je, als je dan tegenover je die OG Whisky Infused hebt staan, ja, die is gewoon heel lastig te verslaan. En daarmee ook de winnaar van deze Whisky Infused, de Wild Wild Whisky Battle, Gouden Carolus Whisky Infused. Ja, dames en heren, dat is mijn eindoordeel. Daar zul je weer mee moeten doen. Voor nu ga ik je weer bedanken voor het kijken. Vergeet alsjeblieft niet te abonneren. Deel de video's als je dat wil. Daar ben ik ook mee geholpen. Dat zou ik heel leuk vinden. En wat ik ook heel leuk zou vinden is als je volgende week weer kijkt. Ik zie je dan. Fijn weekend. Doei doei!